Denkend aan Brussel, zie ik gebogen figuren, traag over losliggend afval struikelen. Rijen, ondenkbaar, ijle architecturen, als anarchisten modderachtig duikelen. En in de geweldige cacofonieën verzonken, hun mens gegrond in broek, zoals steen en de steigers rondom Justitiepaleis Steigers, op, af, uit en inwijkeling verbonden door een vijfhoek. De bar hangt er hoog en onwankelbare miseregen wil dat we in grijze, eentonige kleuren ons kleden. Maar in alle gemeenten worden 's werelds tongen met de kleurrijke variaties als dakloze huizen beleden.